Shinky Knecht van Bontegeer is juist de sportman van het jaar 2015 geworden van zijn vrouw en Europese titel shorttrack. Zwemster Marit Steenbergen van Jesterwoude waard het talent van het jaar. De prijs van Paralympisch sporter gong aan hutfietster Aleida Norbruis van Oertrup voorbij. Die prijs gong naar rolstoeltennister Jiske Griffioen. Jood komen de vluchtelingen aan in de squallen in Wolvengeer. Het gaat om een aantal gezinnen die een verblijfstatus kregen hebben. Er binnen van de opvang 6 vrijwilligers beschikbaar om te helpen bij inborgering. De squallen had 6 hier leegsteen. De grootste kriesstof van Europa is Makketroch 2 Verweters en zit in Deventer. In de oude dagen hebben de mannen het werken aan de opstelling in de Bergkerk. De uitstalling Het Verhaal van Kerst is nog op 10 januari te bezien. De 80-jarige schreeuwer Dolf Verroen uit Sint-Niek schreeuwt het Nationale Bennenboekenweekgeschenk van Takkemier. Het thema is Pakes en Beppes, onder de titel Voor altijd jong. Verroen won al een soort prijzen voor zijn bennenboeken. Het waar knapt in de rin van de joen op. Het wordt droeg, het blijft bewolkt en het wordt 10 graden. Morgen komt de zinnen erbij en zal het zo'n 13 graden worden.